nog een ik klootzak. Ik ben een man met snor. Te doen. Dat zit hier heel raar uit. Je hebt gewoon van de jongetjes, die gaan zitten te lopen te rukken. En dan komen ze klaar in het sokken. Ja, dan wordt op een gegeven moment wordt te hard en dan heb je een harde sok. Ja, mag ik vragen wat jij in je hoofd doet? Ik werk op een woongroep met cliënten die lichtverstandelijk beperkt zijn en allemaal zware gedragsproblemen hebben. Oh, dat klinkt als hem. Klinkt als mijn broer. Dat klinkt als dat je hier bent. Ja, dat is het, zeg maar. Daarom heb ik ook best wel een beetje geduld met al die mensen die zo achterlijk zitten. Jezus, ik ga hem pitten dan, hoor. Waarom heeft Samenrecht elke... Oeh. Nice, Paul. Wat de fuck gebeurt er? Wat de fuck? Samuel, kijk waar we staan. What the fuck? Oh, ik ga zo graag vol gas naar voren. Doe het. El Gideon, ik kan niet rijden. Doe het niet. Gideon is moe. Nee, dus dit is de snelheidsroute. Deze moet zo snel mogelijk afgetrokken worden. Je hoort het zo snel mogelijk aftrekken. Je noemt me wel de hele Daniel, maar ik weet niet eens wie dat is, man. Ja, je heet Daniel, man, bro. Ik heet helemaal geen Daniel. Je zal binnenkort wel bijkomen. Hoe bedoel je? Mijn naam is fucking Henk. Hé, hey, heb jij doek? Ja, ik heb het wel, maar ik krijg het niet. Oh. Nee, alsjeblieft mijn visitekaartje, stel je hebt ooit mijn nummer nodig. Oké, als je gaat bij welke gang zit, krijg je 10k. Als je bij een gang zit, naar een gang gaat het niet goed als je geen geld hebt, denk ik. Zo! Kom, stop met die motor die anders. Met die eentje nog staan, sorry, één laatste melding. Neem anders even aan. Sorry, ik reed niemand aan, het was wel close. De hoofdvraag is, staat je bodycam aan? Ja. Die zijn wel familie natuurlijk. Oh. Wat familie van elkaar? Ja, smash. Daar heb je natuurlijk interesse in, hè? Nee, maar straks hebben jullie gewoon... Straks zijn jullie stiekem de incesters hier zo. Oh. Maat, ze hebben beide blauw haar en ze zijn beide... Oh, ja, zie je. Kom je erbij? Ah. Kom jongens, we gaan even een gangbang doen met Niels. Oh jezus. Jezus, iedereen. Dit is mij al zo vaak overkomen met mijn tweelingzussen. Oh my god. Bye bye. Holy shit, ik zit daar rechtop. Oeh. Ik ben lekker, hè? Wat een kut zijn dit. Oh, we hebben meldingen, wacht. Nou, man is al een paar uur in dienst, komt erachter dat we ook meldingen doen. Ja, ik ben echt. Hij heeft iemand dit op clip, want dan kunnen we hem van Money Farmen. Oh mijn god. Sorry, ik word even afgeleid door dit interieur hier. Dit vind ik heel fijn. Ja, maar het werd ook luider toen hij zijn deur opende. Ik wil er ook in. Het is binnen vreemd, ik weet niet wat ik heb, maar ik krijg zo drank van binnen tot het weven van mijn web. Tijden alle andere spinnen, oh Sebastian, nee, Sebastian, kom, Sebastian, laat dat nou. Wou je aan de web beginnen in die vreselijke kou? Zei Sebastian tot de spinnen, het web hoeft niet zo groot te zijn, het hoeft niet buiten, het kan ook binnen. Ergens achter een gordijn. Tijden alle andere spinnen, oh Sebastian, nee, Sebastian, toe Sebastian, toom je in. Het is zo gevaarlijk binnen, zo gevaarlijk voor een spin. Zei Sebastian eigenzinnig, nee, de drang is mij te groot. Zeiden alle anderen innig, Sebastian, dit wordt je dood. Oh, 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 Sebastian, het is niet goed met hem gegaan. Heb jij ooit jouw spinprobleem opgelost met de stofzuiger? Wat is er nou? Nou, die stofzuiger heeft die denk ik voor iets heel anders gebruikt, maar daar gaan we het niet over hebben. En die stofzuiger is kapot. Ja, maar heb je ooit een spinprobleem opgelost met de stofzuiger? Ja, doe. Oh, film hem in actie. Goedenavond. Zou je misschien een grote pleister moeten hebben? Goedenavond, welkom bij de Ambulance Springbank. Wat kunnen we voor u doen? We gaan pleisteren.
Volgens mij heb je gehoor ook betekend, Pokémon, met dat gehoor van jou. Vlaagpaal gaat openen, jongens. Luister, ik loop naar boven. Ik loop langs en het eerste wat ik schil AVO. Klaagbal gaat open, alles komt erachteraan. Ik heb iets te horen gekregen wat leuk voor jou is. Oh jee. Ik krijg een seksoperatie. Oh? Is hij doof? Volgens mij is hij doof. Wat zijn paaseitjes? Want voor zover ik weet zijn het maaseitjes. Het zijn toch paaszaadjes en maaseitjes? Anders heb je toch geen resultaat? Ik heb even error. Ja, nogal. Ik ook. Wat je paaszaadjes en maaseitjes. En als die bij elkaar komen, dan... Ja, klopt. Je hebt paaszaadje en maaseitje nodig inderdaad om een kindje te maken. Dat is waar. Ja, dus wat de fuck is dat met paaseitjes? Ik heb toch zaadjes, geen eitjes? Nou ja, ze hebben speciale eitjes ontworpen die je kan inbrengen voor veel geluk genot. Ik denk dat ze die daarvoor noemen hebben. Mijn vader die heeft een hobby met zijn aquarium en ook een eigen bedrijfje en zo. Of aquarium zo, gesproken. Goeiedag. Mooie flippers. Hallo. Kijk uit, deze man is heel snel op zijn teentjes getrapt. Dus pas op met hem. Dames en heren, welkom op het zomerfestival Synchroondansen met ambulanciers. De eerste ambulanciers hebben de dans reeds ingezet en de vraag is hoeveel mensen kunnen ze meekrijgen in deze dans? Gaan wij hier een nieuw record zetten vanavond? Er gaan steeds meer ambulanciers gaan meedansen. Gaan wij hier een nieuw record zetten vanavond? Ah, kijk, de burger die gaat het laten. Het is de laatste ambulancier, hoor. Gaat de laatste ambulancier, gaat hij door de knieën voor de groepsdruk? Gaat hij het redden? Ja, dan was dit het voor vanavond, voor wat betreft het groepsdansen hier bij het ziekenhuis van Spreekbank.